In deze uitzending een optreden van de sopraan Tineke Rozeboom. Ze wordt begeleid door pianist Erik Onnik. Maar we beginnen met de Dickens Fair in Bennekom. Welkom bij Mooi Zo. De traditionele Dickens Fair op 8 en 9 december in Bennekom was weer erg gezellig en sfeervol. Wij spraken in een mooi stijlvol decor Ans Postma, de voorzitter van het bestuur. Dit is de 13e keer dat we dit organiseren. Dus 13 jaar geleden. En toen was het heel klein eigenlijk. En nu zijn we dus ja, toch weer groter nog als vorig jaar. En daar zijn we heel erg blij mee en apertrots. Is dat ook de intentie om steeds maar groter te worden? Nee, niet de intentie om groter te worden, maar wel om dus steeds gezelliger te worden. En dat proberen we dus door iedere keer toch weer iets anders erbij te organiseren. Ik zit hier 8 jaar bij. Ik heb 5 jaar een beetje achter de coulissen gewerkt eigenlijk. Voorzakelijk voor de sponsoren gezorgd en de adverteerders. En sinds 3 jaar kom ik een beetje meer in de picture en ben ik voorzitter van de hele club. Ja, dat is wat om daar voorzitter van te zijn. Zijn ze wel een beetje mak, die mannen? Meestal wel, ja. Meestal wel. Ja. Ja. Je hoort het, de reactie. Meestal. Dat is echt een politiek correct antwoord. Ja. Ja. Oh. Nou, humor moet er toch ook zijn, vind je niet? Dat is bij ons heel belangrijk. We zijn allemaal vrijwilligers. En we vinden het heel belangrijk dat het ook gezellig is. Ook onder elkaar. En we hebben gewoon een hele leuke groep. Kun je even opnoemen wat er zoal voor bijzonders te doen is? Nou, er zijn verschillende dingen te eten. Een oliebollenkraam staat er toch weer waar we blij mee zijn. De slager die komt weer goed tevoorschijn. Op het kerkplein zijn verschillende dingetjes te eten. En dan hebben we heel veel mooie kramen die echt kerstgerelateerde spulletjes hebben. Heel veel mooie sieraden. Heel veel leuke hoeden en sjaals. En dat is eigenlijk wel... Het liefst hebben wij dus kerstgerelateerde spullen. En ik dacht dat we er aardig in geslaagd waren, ja. Sommige middenstanders zeggen nu van ja, door al die kramen ja, verkopen wij misschien iets minder. Maar de meesten die hebben wel voor een kraam gezorgd. Of gezorgd dat hun winkel toch in de picture staat. Door bijvoorbeeld een lege kraam voor de winkel en een mooie loper naar de winkel toe te leggen. Dus over het algemeen is het, denken wij ook wel voor de middenstand toch wel. En als jij de Bennekomse bevolking en voor Ede, Veenendaal, omgeving. Hè? Dus niet alleen Bennekom. Natuurlijk vroegen we het bestuur naar hun nieuwjaarswens. Wij hopen dat er gewoon meer rust is in de hele wereld. Je noemde het woord wens. En dan moet ik direct denken aan de wensboom die wij hebben. Die staat voor de Bruna. Waar mensen al hun wensen die ze hebben voor snel of voor het komende jaar in kunnen hangen. En de commissie loodt daar een wens uit. En misschien wordt het gehonoreerd. Dus mijn wens is dat er heel veel wensen komen hangen. En voor de rest sluit ik me bij Ans aan. De Bennekomse vlag, hoe beroemd is die inmiddels? Nou, dat gaat behoorlijk goed. Als je nu door het dorp fietst, zie je hem toch her en der al hangen. We zijn er met de vlegeldag dus in augustus mee begonnen. Toen hadden we voorzichtig 50 besteld, maar daar hebben we al gauw 100 van gemaakt. En intussen loopt het in de richting van de 300. Ook over de hele wereld? Ook over de hele wereld. Er zijn er, ik weet in elk geval dat er 1 in Indonesië is en ik weet dat er 1 in Amerika is. En dat er binnenkort 1 naar Brazilië gaat. Mensen die in Bennekom geboren zijn, die vinden dat gewoon ook heel leuk. Dus ook in Nederland vind je ze op andere plaatsen dan in Bennekom. Maar Bennekom is wel de verzamelplaats van die dingen. Wat een heel bijzonder mooi orgeltje is dit. Ja. Waar komt dit vandaan? Dit is van het museum Kijk en Luister. Dames van het Kijk en Luister Museum Bennekom, wat is jullie wens voor het nieuwe jaar? Nou, in de eerste plaats is dat voor mij een goede gezondheid. En verder, ja, we hopen dat alles goed mag gaan. We zijn op een leeftijd dat er heel veel gebeurt in onze omgeving. Dus ja, dat is nou eenmaal zo. Allereerst natuurlijk ook de gezondheid. En dat ik nog maar net zoveel mag reizen als in de afgelopen tijd overal naartoe. Kiki, wat is jouw wens voor 2018? Nou, ik zit op turnen en ik wil heel graag heel goed in turnen worden. Dus dat is mijn wens. En dat mensen die ziek zijn beter worden. Koor Midden-Gelderland, wat is jullie wens voor het nieuwe jaar? Wij wensen iedereen een heel muzikaal nieuwjaar toe. Veel zang, veel genieten. En kom naar onze concerten om het te ervaren. Wij hopen voor volgend jaar dat er heel veel kinderen bij ons op de koorschool komen om mee te zingen en uit te voeren
En dat is een beetje de wens voor ons voor volgend jaar. Waar kunnen ze zich aanmelden? Bij de Koorschool Midden Gelderland aan de Nachtegaallaan in Ede of in Wageningen. Vereniging Oud-Bennekom, een leuke vereniging. Wat is je wens voor het nieuwe jaar? Nou, dat de vereniging mag bloeien en groeien. En dat er veel gezondheid in zeker verschillende gezinnen. Dat hopen we van harte. Imara, tussen al het lekkers, tussen al die lekkere nootjes. Wat is je wens voor 2018? Ik wens dat iedereen een onwijs gezond en gelukkig nieuwjaar mag hebben. Ik hoop dat het met iedereen goed gaat, dat in de wereld beter wordt.
Tot zover deze uitzending. Reacties kunt u mailen naar mooizo@edetv.nl. Een nieuwe aflevering is te zien vanaf 1 januari. Ik wens u mede namens het team van Mooizo fijne feestdagen en graag tot in 2018.